Begin deze maanden begon in Emmen het autocrossseizoen. En de komende maanden kunnen autocrossliefhebbers harren zin verzetten langs verklaarde crossbaan hier in Friesland. Kolm, Hallem, Makkum enzovoort heen. Maar van de week waren er echt aardig wat crossed op de Iepenbare Dik. Een vrouw bedaarde maar de auto in de sleet vlak bij ons op het teken. En zo winnen er nou wel een stuk of wat van die beruchten. Het is zelfs zo dat mensen onveilige verkeerssituaties nou melden kunnen bij Omroep Friesland via de website. En ja, ik moet zeggen, een soort kilometers met mijn auto. En een week moest mijn auto maar eens even de garage in voor de APK. Hij kwam er glansrijk terug heen, dus ik helemaal het heetje. En het mooie is, daar heeft de versnellingspook, dan daarachter de sigarettenontsluiting. En dat ding dat zit er net in, dus dat is een gapend gat. En daarachter een bakje van pen, zonnebril en lietschild. Nadat de auto door de APK kwam weer, ging ik even naar het tuincentrum. Even de bloemetjes buiten zetten, maar dit mooie waar. Het nadeel dat weer even een boeze vol mooi lietschild. Dus ik kom de auto in, ik lanceer dat lietschild mooi in dat bakje. Hij weer even wat parkeergeld. Heeft nog geen parkeerapp, denk je hem? Nee, ik parkeer nog lekker ouderwets mooi lietschild. Dat vind ik machtig. Dus ik een hele kilo lichter en naar huis daar rijden. Voel mij onderwijs de radio en de console van de kachel net uit. En een radio en de kachel, ja, die ken ik net missen. Niks die het meer. Ik in alle stress de garage appen, want die zit mooi bij ons op het teken. Dus en ik kon voor de oren model komen. En die beste automonteur heeft een ziekje. Bleek het een dikke vette kwartsluiting te zitten. Ergens. Maar ja, dan begint de ziektocht. Waar komt het waai? En ik zeg de bui al hingen. De APK voelt daar, maar nou wordt de hele kabelboom ontstrond. Of de elektra is in de war. En die garageman, maar zie je elke kabel die in die auto zit, dan naam je het hele dashboard uit mijn koor, het weer werkelijk geen gezicht. De zekeringen vervangen en niks hulp. Het weer een groot mysterie. Toen kreeg ik 4 rode letter een appje van de garageman. De oorzaak wie 10 cent dat in die sigarettenontsluiting zit. Dus zo mooi ik dat geld net in dat bakje lanceren, maar falikant ernaast. En ze kost 10 cent, maar uiteindelijk een berg geld. Ik heb een schrik een parkeerapp download. En het lietschild, dat bloedt nou in de boezen. En bij thuiskomst komt het in een spaarpotje van de volgende APK. Dank u wel, jongen.